Neptunus honkballer Loek van Meel is overleden. Volgens de Honk- en Softbalbond is hij bezweken aan de gevolgen van een noodlottig ongeval. Van Meel kwam 48 keer in actie voor het Nederlands honkbalteam en speelde in zijn carrière in clubverband onder meer in Nederland, Amerika en Japan. Een paar dagen geleden liet Van Meel nog weten te stoppen met honkbal op het hoogste niveau om zich te richten op zijn maatschappelijke carrière. Loek van Meel werd 34 jaar.